Dank u wel, Bas, voor de introductie. Ik ben Ben Arnouds. Ik ben docent aan de faculteit Industriële Ingenieurswetenschap hier op de campus in Geel. En ik geef enerzijds vooral les rond algemene veehouderij, rundvee, precisieveehouderij en dergelijke. Maar daarnaast sta ik ook aan het hoofd van een onderzoeksgroep. En die onderzoeksgroep aan de KU Leuven, dat is Livestock Technology, Research Group. En binnen die onderzoeksgroep ontwikkelen wij, optimaliseren en valideren we technologie ter ondersteuning van het management van dieren. En dat houdt enerzijds in dat we werken aan technologie zelf, hardware, om allerlei zaken op te meten, sensoren, om gedrag van dieren te monitoren, om kwaliteit van bijvoorbeeld melk op te volgen. Maar bijvoorbeeld ook die technologie die eigenlijk het gebruik van virtuele afrastering ondersteunt. En dat we die daar, die past ook binnen onze expertise en sluit eigenlijk heel goed aan bij onze andere onderzoeksactiviteiten. Natuurlijk heel wat van die technologie, van die hardware, die produceren heel wat data, heel wat ruwe sensorgegevens. En dat is natuurlijk een hele uitdaging om dat om te zetten naar bruikbare signalen voor de veehouder of voor dierenarts of adviseur. Dus een heel deel, eigenlijk de helft van mijn team, werkt ook aan intelligente technieken om ruwe data om te zetten naar informatie en idealiter zelfs beslissingsondersteunende tools. Dat de veehouder eigenlijk zelf niet meer moet gaan kijken naar ruwe sensorsignalen, naar ruwe gegevens die gemeten worden, maar dat hij eigenlijk rechtstreeks een advies krijgt van welke acties hij best zou kunnen ondernemen en welke impact dat zou kunnen hebben voor gezondheid, welzijn en productie van zijn dieren. Natuurlijk, dat houdt heel wat innovatieve technieken in. En die technieken die willen we natuurlijk ook implementeren in de praktijk. Die willen we overbrengen naar de praktijk en dat houdt ook in dat we heel wat trainingen organiseren. Dit is één aspect daarvan natuurlijk. Ook een bijdrage leveren aan dergelijke seminaries. Om die kennis ook over te dragen, niet enkel aan onze studenten, maar ook aan veehouders, aan stakeholders in de sector. En in dat opzicht zijn we betrokken ook in verschillende trainingsprogramma's en is dit eigenlijk een heel mooi initiatief waarin dat we eigenlijk ook die kennis rond virtuele afrastering willen overbrengen naar onder andere jullie. Dit is het team, de Livestock Technology onderzoeksgroep aan de KU Leuven, zijn ondertussen met 10, 12 mensen, waarvan ongeveer de helft werkt aan sensor hardware en de helft aan dataverwerking. Oké, maar binnen dit project, binnen het LEADER-project, wat eigenlijk een demonstratieproject is, zijn de middelen redelijk beperkt om daar uitgebreid wetenschappelijk onderzoek in het kader daarvan te kunnen doen. De middelen, de tijd, zijn redelijk beperkt. Het is 1 jaar, 1,5 jaar, 2 jaar. De middelen zijn beperkt en dat wilde ook zeggen dat we daar een beetje creatief moeten zijn om daar het onderste uit de kant te halen, om daar maximale resultaten te genereren met minimale effort eigenlijk. En dat is ook de reden waarom dat we binnen dit onderzoek eigenlijk, en dat zal je straks ook merken, heel veel hebben samenwerking opgezet met master-T-studenten. Dat we eigenlijk onze master-studenten de afgelopen 2 jaar hebben ingeschakeld in verschillende aspecten van dit project, in verschillende onderzoeksaspecten. Sommigen zijn gaan kijken naar het diergedrag, dierenwelzijn, anderen naar de toepassingen om gedrag en gezondheid te monitoren. Karen, mijn collega, zal straks nog aanhalen welke aspecten een impact kunnen hebben op het ecologische, of welke ecologische voordelen dat het met zich mee kan brengen. En straks komt er ook nog een getuigenis van een van de oud-studenten, Lise, die eigenlijk de resultaten van haar masterproef meer in detail gaat toelichten. Dus daarmee wil ik maar aantonen dat dit eigenlijk, wat we hier binnen dat project gedaan hebben, de demonstratie en onderzoeksactiviteiten, dat vooral gekaderd heeft in een masterproef. Maar dat de omvang daarvan waarschijnlijk onvoldoende is om daar ook effectief te streven naar wetenschappelijke output, wetenschappelijke publicaties die het hele peer-review-proces moeten doorstaan. Dus tijdens mijn presentatie zal ik een aantal van die masterproeven ook toelichten. Niet die van Lise, want die komt straks nog aan bod. Maar ik wil alvast beginnen eigenlijk met het principe van virtuele afrastering toe te lichten. Waarop is het hele project gebaseerd? Op welke technologie is het gebaseerd? En dat is dus technologie die aan verschillende bedrijven, of door verschillende bedrijven over de hele wereld is uitgewerkt tot hardware en software. Maar momenteel is er hier in Vlaanderen, maar bij uitbreiding eigenlijk Europa, maar één merk dat die technologie werkzaam aanbiedt.
En dat is dan ook de fabrikant waar we mee samengewerkt hebben al sinds het begin van het project. En dat zal de figuren en grafieken en dergelijke en principes die ik toon in deze presentatie hebben dan ook vooral betrekking tot die technologie die we gebruikt hebben. Dus waar komt het eigenlijk op neer? We gaan eigenlijk in een applicatie eerst een virtuele zone gaan afbakenen. Dus in onze applicatie kunnen we, eigenlijk zie je het een beetje als een Google Maps, kunnen we een beeld krijgen van een bepaald gebied en we kunnen daar heel flexibel, straks gaan we een aantal specifieke screenshots laten zien, maar kunnen we heel specifiek een zone afbakenen waarin dat we willen dat die dieren blijven binnen die zone. Dus dat is eigenlijk een eerste stap. Die dieren gaan zich natuurlijk binnen die zone verplaatsen en gaan op een gegeven moment dicht bij die grens komen. En als ze te dicht bij die grens komen, dan gaan ze eigenlijk een geluidssignaal krijgen. Dat geluidssignaal is een geluidstoon die oploopt in toonhoogte, die ook een aantal seconden duurt. De lengte van die geluidstoon die is afhankelijk van de snelheid waarmee die dieren richting die grens bewegen. Als die dieren traag bewegen, gaat dat eigenlijk ook trager opbouwen. Als die dieren sneller richting de grens bewegen, gaat dat geluidssignaal ook sneller in toonhoogte toenemen. En het idee daarachter is natuurlijk dat die dieren op basis van dat geluidssignaal kunnen inschatten dat wanneer dat ze daar niet op reageren, dat er dan een elektrische schok volgt. En ook aan de hand van die toonhoogte van dat geluidssignaal kunnen die dieren of zouden die dieren in staat moeten zijn om eigenlijk in te schatten wanneer dat die schok er komt. Wanneer dat ze daar alvast geen gevolg aan geven aan dat geluidssignaal. En een beetje misschien al een aantal stappen voorwaarts maken. We hebben ook effectief gezien dat die dieren in staat zijn om dat heel goed in te schatten. Dus dan weten jullie al wat je kan verwachten verder in de presentatie. Natuurlijk, als de dieren daar niet op reageren, en dat is natuurlijk in het begin, in de leerfase, wanneer die dieren eigenlijk de relatie moeten leggen tussen dat geluidssignaal en uiteindelijk het feit dat ze een grens overschrijden en dat wanneer ze niet daarop reageren, wanneer ze niet terugkeren, dat er inderdaad een straf volgt. En die straf is dus een elektrische schok. Die dieren moeten dus die relatie leggen tussen enerzijds het geluidssignaal dat ze horen, dat ze kunnen opnemen, en anderzijds de elektrische schok die zou komen als ze daar geen gevolg aan geven. Het is een beetje vergelijkbaar met een fysieke afrastering die de dieren zien wanneer dat ze eigenlijk zich begeven richting die fysieke afrastering, maar die dan dat zien als een soort van waarschuwing, dat ze moeten stoppen, dat ze niet moeten verder gaan om te voorkomen dat ze in aanraking komen met die fysieke afrastering, dan natuurlijk daardoor een schok ontvangen. Het is belangrijk om ook wel even te vermelden dat die schok die wordt gegeven door die halsbanden eigenlijk, dat die 30 tot 50 keer minder sterk is dan de schokken die worden gebruikt op conventionele fysieke afrastering bijvoorbeeld. Dus die is veel minder sterk, maar die wordt natuurlijk toegediend door de halsband. Ik heb hier een aantal exemplaren bij. Dit is de halsband die we onder andere gebruiken bij schapen en geiten. Een vrij klein, compact, licht exemplaar. En daarin zit dus een GPS-sensor. Die GPS-sensor gaat eigenlijk continu de locatie van de dieren gaan aftoetsen aan de virtuele zone, de virtuele grens. En wanneer de dieren dus te dicht komen, dan speelt zich heel dat plaatje af. De vraag is natuurlijk, wat als die dieren niet reageren op dat elektrisch signaal? Dan gaat eigenlijk heel die cyclus van geluidssignaal, oplopende geluidstoon, gevolgd door eventueel een elektrische schok, als ze daar niet op reageren. Dat gaat eigenlijk 3 keer herhaald worden. En wanneer de dieren ook op de derde maal niet reageren, niet terugkeren, dan wordt het systeem eigenlijk uitgeschakeld en krijgt de veehouder of de herder een bericht, een notificatie dat de dieren ontsnapt zijn. Maar de GPS-collar blijft eigenlijk wel die dieren, blijft die wel gaan volgen. Dus op die manier kan de veehouder ingrijpen, kan hij zijn dieren of zijn dier dat al ontsnapt is, eigenlijk terug gaan brengen naar die virtuele zone, naar die afgebakend begrazingsgebied. En natuurlijk, het systeem wordt daardoor terug geactiveerd. Waarom gaat dat systeem na 3 keer stoppen? Soms, we hebben dat ook in de proeven de afgelopen 2 jaar gezien, dat wanneer dieren opgeschrikt worden door iets, dat ze, wanneer ze beginnen te lopen, dan gaat zo'n virtuele grens hen niet tegenhouden, gewoon omdat het systeem eigenlijk te traag kan reageren en omdat wanneer dat dieren aan het lopen zijn, natuurlijk dat geluidssignaal niet zo duidelijk horen. En dan, wanneer die dieren lopen en zich zo eigenlijk door die virtuele afrastering begeven of daardoor lopen, gaat het systeem zich eigenlijk automatisch uitschakelen om te voorkomen dat die dieren geluidssignalen en schokken blijven krijgen. Dus dat is het principe van het systeem.
waarop het systeem gebaseerd is. Ja, natuurlijk die nauwkeurigheid van die GPS-collars, van die halsbanden die de dieren aan hebben, die heeft natuurlijk een zekere nauwkeurigheid. We gaan er later ook op terugkomen. De studenten hebben dat ook verder onderzocht. En dat wil natuurlijk zeggen dat wanneer je een bepaalde virtuele grens afbakent of een bepaalde virtuele zone afbakent, dat die grens wel eens niet perfect nauwkeurig is. Dat je ook daarmee rekening moet houden dat die grens, afhankelijk van hoe snel de dieren bewegen, maar zelfs op basis van de stand van de satellieten, dat die wel eens een paar meter kan opschuiven. En als je natuurlijk zo'n virtuele grens inschakelt, dan moet je daar rekening mee houden. Als je wil dat dieren niet in een bepaalde zone grazen, dan moet je daar ook mee rekening gaan houden. Oké, die technologie heeft natuurlijk heel wat mogelijkheden, heel wat impact te creëren. Hier zie ik heel wat mogelijkheden binnen de conventionele veehouderij. Bijvoorbeeld naar het gericht bewijden. Het heel efficiënt eigenlijk gaan bewijden. Het maximale opname van hoogkwalitatief gras gaan stimuleren. In het kader van het project hebben we natuurlijk meer gekeken naar gericht natuurbeheer. Kunnen we die technologie gaan gebruiken om heel gericht die dieren te laten bewijden in bepaalde zones en eigenlijk ook die bewijdingsintensiteit te laten fluctueren. En ook naar het dierenwelzijn heeft dat heel wat impact. We horen heel vaak de negatieve impact. Oké, je gaat e-collars aanbinden aan die dieren. E-collars staan ter discussie, zeker bij de honden. Maar het heeft ook heel wat positieve impact op het dierenwelzijn. Misschien eerst even terugkomen op die e-collars. Er is natuurlijk een groot verschil tussen deze collars en de collars die we gebruiken bij honden, omdat hier de dieren effectief kunnen inschatten wanneer dat de elektrische schok komt. Bij de trainingscollars die gebruikt worden bij honden, is dat meestal niet het geval. Dus de dieren, en dat hebben we ook gezien, dat wanneer ze die leerfase doorlopen en die associatie leggen tussen het geluidssignaal dat hen waarschuwt eigenlijk voor een elektrische schok, als ze daar niet op terugkeren, dat ze die associatie perfect leggen, dat ze dat goed leren, dat ze zelfs in dermate het systeem kennen, dat ze zelfs heel veel interacties gaan hebben om de grens daar, waar dat ze natuurlijk het lekkerste gras vaak vinden. Dat resulteert in heel wat interacties, maar dat ze eigenlijk telkens wel in staat zijn om net op tijd terug te keren om een elektrische schok te voorkomen. Dus op die manier wil ik ook even meegeven dat ze dat geluidssignaal en de toonhoogte daarvan heel goed kunnen gaan inschatten. Dus in dat opzicht is er een duidelijk verschil met de e-collars die gebruikt worden bij het trainen van honden, omdat ze kunnen inschatten wanneer die schok er komt. Net zoals dat ze in de weide met een fysieke afrastering kunnen inschatten waar dat die afrastering staat en dus kunnen vermijden dat ze daar tegenlopen en een schok krijgen. Het feit dat we dus geen fysieke afrastering gebruiken, heeft ook heel wat positieve impact op het dierenwelzijn. Vooral dan dat de dieren niet kunnen vastkomen te zitten in die fysieke afrastering. Dat eigenlijk ook door het gebruik van die virtuele afrastering we veel flexibeler zijn in het inrichten van die virtuele zones. Dat we daardoor de voedselvoorziening eigenlijk, de beschikbaarheid, beter kunnen afstemmen op de behoeften van de dieren. Dat we rekening kunnen houden met klimatologische omstandigheden. Bijvoorbeeld dat we bij heel wat zoninstraling, dat we bijvoorbeeld meer een zone gaan geven waar dat meer schaduw beschikbaar is. Bijvoorbeeld, of wanneer het veel geregend is, dat we heel gemakkelijk een zone kunnen excluderen, waar dat het te nat is voor die dieren om te lopen. Dus het geeft heel wat mogelijkheden ook om dat dierenwelzijn positief te gaan ondersteunen. En natuurlijk, als er geen fysieke afrastering is, dan wil dat ook zeggen dat er geen barrière is voor wilde dieren om daar door te migreren. Waar dat we bij de fysieke afrastering daar wel eens vaker problemen tegenkomen. Natuurlijk, die collars, die halsbanden, de technologie, de hardware, de sensoren in combinatie met de software biedt natuurlijk heel wat mogelijkheden om die begrazing te gaan sturen. Om dat echt te gaan afstemmen op de behoeften van de dier, op de behoeften van de natuurbeheerder of de veehouder. Maar dat systeem levert ook wel heel wat interessante gegevens op. In principe meet het systeem continu de locatie van alle dieren. Er zit ook een versnellingssensor in. Die gaat hij ook gebruiken om efficiënt eigenlijk de locatie van die dieren te gaan opvolgen. Maar dat wil dus zeggen dat we van al die dieren op regelmatige tijdstippen de locatie gaan kennen. En dat biedt ons natuurlijk heel wat mogelijkheden om eigenlijk bijvoorbeeld zo'n figuur te maken die ons aantonen waar dat die dieren voornamelijk begraasd hebben die een dag. Dat kan ons informatie verschaffen over hoe dat we de volgende dag bijvoorbeeld die grenzen willen gaan instellen of willen gaan optimaliseren. Of dat we op basis daarvan eigenlijk de
voedselvoorziening kunnen gaan optimaliseren in functie van de behoeften van die dieren. We kunnen dat ook op individueel, we kunnen dat op groepsniveau gaan bekijken. Kijken waar die dieren vooral gelopen hebben, vooral begraasd hebben de afgelopen dag. En op basis daarvan de grenzen in de toekomst gaan instellen. Maar we kunnen dat ook op individueel dierniveau gaan weergeven. En dan kunnen we zelfs kijken of dat bepaalde gedragingen van bepaalde dieren afwijken ten opzichte van de kudde. Of dat een gedraging van een dier afwijkt ten opzichte van de gedragingen in het verleden van dat dier. En op basis daarvan kunnen we wijzigingen in gedragingen van die dieren gaan opvolgen. Wijzigingen in welzijn van die dieren. En kunnen we zo eventueel vroegtijdig gezondheidsproblemen of welzijnsproblemen gaan identificeren en eigenlijk erger gaan voorkomen. Door het gebruik van die virtuele afrastering hebben we eigenlijk ook heel wat flexibiliteit. Je gaat ook later zien dat we er ook mee geëxperimenteerd hebben met heel wat flexibiliteit in de proeven. Maar je kan eigenlijk die virtuele zones heel flexibel, heel aangepast aan de omgeving eigenlijk gaan instellen, zonder dat het al te veel extra arbeid vraagt. Dus dat is natuurlijk, in principe kunnen we dat met flexibele fysieke afrastering ook, kunnen we ook heel flexibel alles gaan afrasteren, maar dat vraagt zodanig veel tijd, zodanig veel arbeid, dat dat eigenlijk niet gedaan wordt, gewoon omdat het niet rendabel is. Dus dat zijn een aantal belangrijke voordelen van het systeem, die wel wat impact kunnen creëren, wat we binnen het project ook wel heel wat mogelijkheden gezien hebben. Dat zijn de collars. Ik heb het er net al ene getoond. Dus dit is de collar die we gebruiken, of de halsband die we gebruiken voor de schapen en de geiten. Dus die is iets kleiner dan de collar voor de runderen. Die komt met een batterij, een batterij van 10 ampère uur. Die heeft ook een aantal zonnepanelen aan de zijkant. Dat zie je hier. En we hebben ook gezien in de praktijk, als we die halsbanden gebruiken in combinatie met een opgeladen batterij, dat die, wanneer het de daglengte lang is, gedurende de zomer, laten we maar zeggen, dat die systemen eigenlijk perfect een aantal weken tot zelfs 2 maanden meegaan zonder dat we de batterij moeten vervangen. Dus wanneer het de daglengte voldoende is. En dan laat dat systeem eigenlijk voldoende op om van stroom te voorzien om het systeem te ondersteunen. Wanneer we natuurlijk meer naar het najaar gaan, daglengtes worden korter, zoninstraling wordt minder, dan zien we dat die batterijen vaker moeten vervangen worden. Om de 2 à 3 weken hangt ook sterk af van natuurlijk hoe groot dat onze afrastering is, onze virtuele zone. Hoe kleiner die virtuele zone, hoe meer interacties met die grens en hoe sneller dat de batterij ook zal opgebruikt worden. Maar alleszins, we hebben daar heel positieve ervaringen mee, dat die batterijen niet heel frequent moeten vervangen worden. Hier zie je ook die schokken weergegeven. Dus bij die schapen en geiten zijn de elektrische schokken 0,1 joule. He, weet dat de fysieke afrastering, dat daar eigenlijk de schokken meestal tussen de 4 en de 6 à 8 joule zijn. Dus dat is toch een heel aantal gradaties hoger. Dit zijn de halsbanden van de runderen. Die zijn iets groter, omdat de dieren natuurlijk ook iets groter zijn. Die komt ook met een iets grotere batterij. En die batterij die heeft ook daardoor een iets hogere autonomie. Die is dubbel zo groot en daardoor gaat die ook iets langer mee. Het systeem verbruikt niet zoveel meer extra elektriciteit als het systeem van de schapen en de geiten. Het zijn niet de schokken die heel veel energie vragen. In principe, als de dieren het systeem goed aangeleerd hebben, volgen er ook niet zoveel schokken. En dat zal je later ook zien in de presentatie. Het is eigenlijk vooral het GPS-systeem en het continu tracken van die dieren dat redelijk wat batterij verbruikt. En omdat de batterij bij die runderkollers natuurlijk groter is, gaan ze daar veel langer mee. Dus daar hebben we gezien dat we eigenlijk, wanneer we starten met een opgeladen batterij, begin van het begrazingsseizoen, en dat we eigenlijk tot bijna september mee kunnen zonder die batterij te vervangen. Pas wanneer die dagen echt veel korter worden, gaan we die batterij ook elke maand, elke anderhalve maand moeten gaan vervangen. Dan dat wat betreft de hardware, de sensoren, de halsbanden eigenlijk. Maar die komt natuurlijk met heel wat software ook. Software die de veehouder, die de herder eigenlijk helpt om zijn dieren te managen. Die ook helpt om natuurlijk die virtuele zones in te stellen. Hier zie je zo een van die heel flexibele zones die we op een bepaald moment getest hebben. Hier in Scheps, in Balen, waar dat er een aantal exclusiezones ook aangeduid zijn. Waar dat we niet willen dat die dieren komen, omdat het te nat is, omdat het een pool is of dergelijke. Of omdat het een gebied is waar dat we niet willen dat die dieren gaan grazen, omdat er bepaalde planten staan bijvoorbeeld. Hier. Ik heb ze niet juist geteld, maar het zullen ongeveer 10 runderen zijn die daar gelopen hebben op dat terrein.
Dus dat is natuurlijk een overzicht dat je krijgt wanneer je de app opent. Hè. Waar staan mijn dieren, waar lopen mijn dieren? De volgende tabblad, laat ons maar zeggen, van de applicatie is een overzicht met de verschillende virtuele zones die je kan instellen. Je kan voor verschillende dieren verschillende zones instellen. Je kan bijvoorbeeld 5 dieren een bepaalde zone geven en 5 andere dieren een andere virtuele zone. Maar je kan ook oude zones die je in het verleden gebruikt hebt, kan je ook nog altijd opslaan in het, laten we zeggen, in de geschiedenis, om later eventueel terug te gaan activeren. En het komt er dus eigenlijk op neer om dieren in of aan een bepaalde virtuele zone toe te wijzen. Hier zie je een zone in Balen, waar dat nu op dat moment toen 13 dieren aan toegewezen waren. Hier een zone in Mol, dat was met de schapen en de geiten, waar dat toen 9 dieren aan toegewezen waren. Dan kan je ook een overzicht opvragen van de collars. Hier zie je een mix van de verschillende collars, omdat we binnen dit project eigenlijk maar één profiel hadden, bij wijze van spreken, één account, waar dat alle dieren samen komen. En dat wil dus zeggen dat eigenlijk de dieren, enerzijds de runderen, anderzijds de schapen en de geiten, dat die hier in datzelfde overzicht worden weergegeven. Wat kan je daar zien? Enerzijds in welk gebied dat ze staan. Je kan ook zien wat de batterijstatus is. En wanneer dat je natuurlijk op die individuele dieren klikt, kan je ook meer informatie opvragen van die individuele collars. Dan kan je ook dieren gaan toevoegen aan een bepaalde pasture of overzetten van een bepaalde pasture naar een andere pasture, van het ene virtuele gebied naar het andere. Stel dat je die dieren wil verhuizen, dan kan dat via dat tabblad. Natuurlijk is het wel belangrijk dat een nieuwe virtuele zone wordt pas geactiveerd wanneer de dieren ook effectief in die zone zijn. Wanneer je ze van één zone naar een andere zone verhuist, dan moet je die dieren ook effectief overzetten, bij wijze van spreken. Niet enkel via een app, maar ook fysiek, vooraleer dat effectief die virtuele zone geactiveerd wordt. In de applicatie heeft het bedrijf eigenlijk ondertussen heel wat customer support eigenlijk ook uitgewerkt, dus ondersteuning van de gebruikers met heel wat tips en tricks, heel wat informatie en heel wat extra gegevens ook over de halsbanden en de gegevens dat die halsbanden verzamelen. Hier kan je bijvoorbeeld een zo'n begrazingsfiguur laten opvragen voor een groep van dieren, maar ook bijvoorbeeld voor individuele dieren. Dus dit zijn de posities van de dieren in de afgelopen dag in dat heel flexibele gebied. En dan kan je dus zien waar dat ze vooral begraasd hebben de afgelopen dag. Dit is nu voor een groep dieren, maar je kan dat ook voor individuele dieren gaan weergeven. Hier kan je bijvoorbeeld ook opvragen hoeveel elektrische schokken dat er geweest zijn en waar dat die geweest zijn. Je ziet wel dat dat hier voor de afgelopen week is en opnieuw weer voor de hele groep dieren, dus het aantal elektrische schokken. Hoewel dat het gebied heel flexibel is, heel irregular zal ik maar zeggen, zien we toch dat het aantal schokken heel beperkt is gebleven. In een volledige week eigenlijk voor de hele groep dieren. We kunnen ook per collar eigenlijk de activiteit gaan opvolgen. Daar zit ook, zoals ik daarnet al zei, een versnellingssensor in. En die geeft dus een idee van de activiteit van die dieren. En zo kan je ook zien wanneer dat de dieren actief zijn. Vooral 's ochtends en 's avonds. Bij schemerlicht gaan ze natuurlijk vooral gaan grazen. En ook de verbinding van de collar met het mobiele netwerk is zeer belangrijk. Zeker wanneer dat je eigenlijk regelmatig de virtuele zone gaat aanpassen. In principe, wanneer dat je een virtuele zone of een dier toewijst aan een virtuele zone, dan gaat eigenlijk de virtuele zone of de locatie, de GPS-locaties van de hoekpunten, zal ik maar zeggen, van die virtuele zone, gaan gedownload worden op de collar. Daarvoor is dus een verbinding met het mobiele netwerk nodig, noodzakelijk. Maar in principe, als daarna, eens dat het virtuele zone geactiveerd is, als daarna het internet of het mobiel netwerk wegvalt, dan gaat de collar nog altijd werken. Omdat hij eigenlijk al weet waar dat die virtuele zone zich bevindt. Hij kan continu eigenlijk zijn locatie van de dieren ook aftoetsen aan die virtuele zone en het systeem werkt. Alleen kan hij als hij geen mobiel netwerkverbinding heeft, kan hij geen notificaties doorsturen naar de veehouder. En hij kan ook geen nieuwe virtuele zone, als we ze willen verzetten van de virtuele zone, kan hij die ook niet ontvangen. Nu, dat mobiel netwerk,
Ja, dat is dus enorm belangrijk, hè. Zeker in periodes waarin dat we dus die virtuele zone willen veranderen. We kunnen dat ook opvolgen. We hebben eigenlijk in de gebieden, hè, waar dat we dat, die technologie getest hebben, in Oud-Turnhout, in Balen, in Mol, hè, daar hebben we eigenlijk altijd vrij goede ervaringen gehad, hè, met dat mobiele netwerk. Maar er kunnen natuurlijk zones zijn die minder goed afgedekt zijn. Dus dat is natuurlijk wel iets wat je ook in de gaten moet houden. Dus dat wat betreft eigenlijk de applicatie die eigenlijk gewoon op een smartphone of op een tablet runt. Daarnaast heb je ook een webpagina waar je heel wat informatie nog kan opvragen. En eigenlijk vooral historische gegevens, ook van verschillende maanden terug, kan gaan opvragen. Van individuele dieren, maar ook van een groep. En waar je eventueel ook de data kan downloaden. Dat is natuurlijk heel interessant voor onze studenten om dan te gaan bestuderen waar zijn die dieren geweest, waar hebben ze een schok ontvangen, waar hebben ze een geluidssignaal gekregen. Dus daar hebben we de afgelopen jaren heel intensief mee gewerkt. Natuurlijk die data opvragen van al die individuele locaties, van al die dieren op een heel hoge frequentie. Dat zie ik een veehouder of een schapenhouder natuurlijk niet doen. Maar voor ons als onderzoekers is dat natuurlijk wel heel interessant om die toegang te hebben tot die gegevens. Oké, dus dat wat betreft de introductie. Een overzicht eigenlijk van hoe dat het systeem werkt. En nu wil ik eigenlijk kort even jullie laten zien welke resultaten dat we gedurende die 2 jaar bereikt hebben. Dan vooral in samenwerking met onze masterstudenten. Ja, hier zien we Lisa al. Zij komt straks al haar verhaal brengen. Maar hier gaat het eigenlijk vooral over Evi. De komende slides. Evi was een master in toegepaste dierwetenschappen, master in de biowetenschappen, land- en tuinbouwkunde en dan in de afstudeerrichting toegepaste dierwetenschappen. En zij heeft er eigenlijk haar masterproef gemaakt, vooral over gedrag en welzijn bij die dieren gedurende eigenlijk de trainingsfase en gedurende het gebruik van die virtuele afrastering. Hier zie je gedurende de leerfase bij de schapen het aantal geluidssignalen per dier, het aantal schokken en de verhoudingen van die twee. Die verhouding is enorm belangrijk. Waarom? Die geeft ons eigenlijk inzicht over hoeveel van die geluidssignalen het dier correct op heeft gereageerd. Als het dier correct reageert op de geluidssignalen, dan keert het terug en dan ontvangt het geen schok. Als die verhouding van het aantal schokken over het geluiden, als die te hoog wordt of te hoog is, dan wil dat eigenlijk zeggen dat de dieren niet de juiste associatie hebben gelegd. Dus dat is voor ons een hele belangrijke indicatie voor het leerproces en hoe die dieren dat doorlopen. Oké, dus die leerfase, dat is een heel cruciaal proces. Dat vergt een aantal dagen waarin we die dieren laten interageren met die virtuele grenzen. In ook een aantal stappen waarin we het aantal interacties ook stelselmatig opdrijven. En welke stappen houdt dat juist in? Dat wordt hier eigenlijk rechtsboven weergegeven. Dus de zwarte vierkant, zal ik maar zeggen, dat is eigenlijk het... Wanneer we starten met de leerfase, een fysiek afgerasterd gebied, heel vaak met gebruik van flexienetten, en zeker bij die schapen en die geiten. Dan gaan we natuurlijk die dieren eerst een dag laten gewennen aan de collars, zonder eigenlijk ze al te activeren. Dan vervolgens, de volgende dag, als we zien dat die dieren goed gewend zijn aan die halsbanden, dan gaan we een eerste virtuele grens gaan introduceren. Hier in dit schema hebben we dat gedaan in het zuiden. Dus daar zie je eigenlijk de eerste virtuele grens die is geïntroduceerd. We laten die dieren daarmee interageren. Die staat wel een aantal meters binnen de fysieke grens, zodat er ook geen verwarring is voor die dieren. Netto eigenlijk omdat we maar één grens tegelijk introduceren, gaat het aantal interacties nog heel beperkt zijn. Dat gaan we dan opvolgen, of dat hebben we opgevolgd, wanneer de dieren daar goed op reageren, wanneer we zien dat ze de associatie leggen tussen de geluidssignalen en de elektrische schokken die daarop volgen als ze niet goed reageren of niet correct reageren, hebben we eigenlijk altijd gezien dat die dieren daar positief op reageren. En dan hebben we eigenlijk ook beslist om de dag daarna een tweede grens te introduceren aan de westkant. En dus de tweede grens. En de derde dag, als we duidelijk zagen dat die dieren in de leerfase goed doorlopen, hebben we dus een derde grens geïntroduceerd in het noorden, een derde virtuele grens. We hebben geen vierde virtuele grens geïntroduceerd, omdat eigenlijk de fysieke afrastering in het oosten van het gebied hier was een effectief fysieke afrastering. En het schuilhok van die dieren stond eigenlijk te dicht bij die fysieke afrastering om daar nog een virtuele afrastering tussen te zetten. En dus we hebben daar eigenlijk maar met drie virtuele
grenzen gewerkt tijdens die leerfase. En dan zie je dat gedurende de eerste dag hebben we natuurlijk geen signalen, want er waren de collars nog niet geactiveerd. Daar hebben we de dieren gewoon laten gewennen aan de collars, aan het dragen van de halsbanden. Maar dan eigenlijk de tweede dag, wanneer de halsbanden werden geactiveerd, dan zagen we dus het aantal interacties, het aantal geluidssignalen, het aantal schokken, relatief hoog, hè, natuurlijk. Ja, ze hebben die associatie nog niet gelegd, ze kennen het systeem nog niet. En die verhouding is ook vrij hoog. Hè. Maar we zien eigenlijk dat de dieren daar heel goed op reageren, dat sanderendaags zowel het aantal geluidssignalen als het aantal elektrische schokken, dat dat duidelijk gedaald is. En dan zien we de komende dagen dat het aantal geluidssignalen eigenlijk redelijk stabiel blijft. Dat is natuurlijk logisch dat dat niet verder daalt, want elke dag gaan we eigenlijk die dieren blootstellen aan een extra grens. Dus meer kans op dat interactie natuurlijk. Maar we zien wel dat het aantal schokken nog altijd daalt. Dus dat is natuurlijk belangrijk. Die verhouding van het aantal geluidssignalen over het aantal schokken wordt dan in die grijze curve weergegeven. En dat is dus voor ons een belangrijke indicatie dat ze dat leerproces goed doorlopen. Hetzelfde hebben we gedaan bij die runderen, alleen hebben we daar een net iets andere leerfase doorlopen, omdat we daar ook mee wouden experimenteren, wouden kijken welke mogelijkheden dat er zijn om die dieren te trainen, om te interageren met die grenzen en de relatie tussen geluidssignalen en elektrische schokken aan te leren. Dus hier hebben we opnieuw een fysieke afrasting in het zwart. Die blauwe lijnen zijn eigenlijk de virtuele afrastering die is blijven staan. En de rode lijnen zijn eigenlijk de virtuele afrastering die we gevarieerd hebben, die we eigenlijk opgeschoven hebben. En elke keer werden die dieren opnieuw eigenlijk één dag blootgesteld aan die nieuwe virtuele zone, laten we maar zeggen. En dan de volgende dag hebben we die opnieuw aangepast. En wat zie je daar? Eigenlijk hetzelfde fenomeen. Bij die runderen in het begin heel veel geluidssignalen en ook redelijk veel schokken. Maar we zien dat dat wel afneemt in functie van naarmate dat ze eigenlijk meer interactie hebben en die associatie leggen met die grenzen. Hier zien we dan opnieuw een opstootje na een aantal dagen. Dat komt eigenlijk omdat we op een gegeven moment de fysieke afrastering hebben opengezet om die dieren natuurlijk meer ruimte te geven. Er stonden daar met 10 runderen op een gebied van 50 op 50 meter. En natuurlijk na een aantal dagen moet je die dieren ook meer ruimte geven om te bewegen, maar ook om voldoende gras te kunnen opnemen natuurlijk. En dus op de vijfde dag hebben we daar eigenlijk beslist om die fysieke afrastering aan de ene kant open te zetten en dan die virtuele afrastering daar net buiten te zetten. En dat heeft natuurlijk geleid tot die dieren, die dachten natuurlijk dat ze langs daar konden ontsnappen en heeft daar natuurlijk geresulteerd in meer interacties terug met die grens. Dus dat heeft ons heel wat geleerd ook over hoe dat die dieren dat zien, hoe dat ze dat leerproces doormaken en wat dat nu de beste strategie is om die dieren daaraan te laten gewennen. Maar hier zie je heel duidelijk dat wanneer dat we die fysieke afrasting eigenlijk wegnemen en wanneer dat er uiteindelijk de dieren volledig omsloten zijn door een virtuele afrasting, dat eigenlijk het aantal schokken en het aantal geluidssignalen eigenlijk redelijk beperkt is. Hier hebben we de virtuele zone heel groot gemaakt. En dat is natuurlijk ook de reden waarom dat het aantal geluidssignalen drastisch naar beneden is gegaan. Als ze natuurlijk meer ruimte krijgen, krijg je daardoor natuurlijk ook minder interacties met de grens en gaat het aantal geluidssignalen ook drastisch naar beneden. En maar opnieuw, het aantal schokken, zien we dat daar vele malen lager is dan het dan het aantal geluidssignalen. Dan is Evi eigenlijk ook gaan kijken naar de reactie van de dieren op die geluidssignalen, omdat dat voor ons ook een belangrijke indicatie is voor het welzijn en het gedrag van die dieren, hoe dat ze daarop reageren. En dan zien we toch dat de meeste dieren, maar ook bij de meeste geluidssignalen, de dieren wel reageren zoals dat we eigenlijk verwachten of gehoopt hadden. Dat ze eigenlijk omdraaien en terugstappen. Dat wil eigenlijk zeggen dat de dieren omdraaien, wil zeggen dat de dieren aan het grazen zijn en eigenlijk gaan omdraaien terwijl dat ze grazen en terug richting de virtuele zone stappen, waar ze wel toegang toe hebben. En dat ze eigenlijk nooit niet stoppen met grazen. Dat wil zeggen dat ze niet opgeschrikt zijn of niet schrikken van dat geluidssignaal, dat ze eigenlijk
horen van oké, ik kom hier dicht bij die virtuele grens, dus ik moet gewoon zien dat ik op tijd terugkeer om geen schok te krijgen. En dan zien we dat dat in de meeste gevallen ook effectief, zowel bij de runder als bij de schapen en de geiten, de meest uitgesproken reactie was en ook de meest gewenste reactie. We zien dat heel wat dieren ook stoppen met grazen en dan omkeren. Dat wil zeggen dat ze daar ook goed gevolg aangeven aan het signaal. Hè, dat ze dat juist interpreteren, dat ze terugkeren, maar dat ze niet blijven grazen. En we zagen dat iets meer bij de runderen dan bij de schapen en de geiten. Dan ook de reacties op de elektrische schokken hebben zij ook gaan annoteren en eigenlijk gaan bestuderen. En daar zien we wel een duidelijk verschil tussen schapen en geiten en dan uiteindelijk de runderen. Bij de runderen zagen we allerhande reacties. Je moet ook weten dat het hier natuurlijk om veel minder data gaat dan de vorige grafiek. Het aantal geluidssignalen komt bij sommige koeien zelfs 200 geluidssignalen per dag zijn per dier. En het aantal schokken is vaak maar 1 of 2 per dag per dier. Dan is dat zelfs al redelijk hoog. Maar we zagen er wel een duidelijk verschil tussen de schapen en de geiten. En dus die schapen en de geiten die gingen vooral omdraaien en dan terug rennen. Af en toe bokten ze ook, dat wil zeggen dat ze een klein sprongetje maakten. Terwijl we bij die runderen eigenlijk heel uitgesproken reacties zagen. Met stoppen en ter plaatse blijven staan, stoppen en omkeren. Dat is natuurlijk het meest gewenst. Maar dat was veel meer uitgesproken. Maar opnieuw is het belangrijk om toch even te vermelden dat het hier om veel minder datapunten gaat. Oké, dan waar dat Evi nog naar gekeken heeft, is het verschil tussen de runderen, ook tussen de schapen en de geiten. Maar het beeld was eigenlijk heel gelijkaardig bij de schapen en de geiten. En wat we hier eigenlijk vooral uit kunnen concluderen, is dat er heel veel individuele verschillen zijn tussen dieren. We hebben dieren die heel veel gaan interageren met de grenzen, heel veel geluidssignalen hebben, dan heel vaak ook veel meer schokken hebben. Relatief gezien dan toch. We hebben sommige dieren die echt die grenzen proberen te mijden, daardoor ook heel weinig schokken hebben. Dus er is heel wat. Die dieren hebben een persoonlijkheid. Hè, en die, er blijkt heel wat verschil te zijn in hoe dat die dieren daarmee omgaan met het systeem, hoe dat ze daarop reageren. En waarschijnlijk nog belangrijker om daarbij te vermelden is dat we daarom niet zien dat die dieren meer stress hebben. Nee, we zien zelfs dat dat de dieren zijn die extra die grens gaan opzoeken om net toegang te hebben tot dat versere gras op de grens en die er absoluut niet mee in zitten om een geluidssignaal en die er zelfs niet mee in zitten om af en toe eens een schok te ontvangen als ze daardoor extra lekker gras krijgen. Maar we hebben altijd wel gezien dat die dieren op tijd en goed terugkeren, dus dat is natuurlijk het belangrijkste. Oké, dus een aantal conclusies van die masterproef opgesomd. Dus bij de leerfase kunnen we zien dat aan de hand van die verhouding van het aantal geluidssignalen en het aantal schokken, dat die leerfase bij beide groepen geslaagd waren. Dat we bij die runderen veel meer interacties zagen met die grenzen. Dat de reacties op die geluidssignalen en ook op die elektrische schokken, dat wel duidelijk in de meeste gevallen de gewenste reacties waren. Dat de runderen meestal toch iets rustiger bleven onder het systeem, dat de schapen en de geiten, en vooral eigenlijk de geiten, iets explosiever reageerden. Zeker op die schokken, dat ze af en toe toch wel eens begonnen te lopen, teruglopen naar die virtuele grens waar dat ze een veilige haven hadden. We zien ook heel wat verschillen tussen individuele dieren, dat heb ik u net laten zien. En we vermoeden dat dat afhangt ook van de plaats van het dier binnen de kudde en de hiërarchie binnen de kudde, dat dat eigenlijk heel veel bepaalt hoe dat het dier eigenlijk ook omgaat met het systeem. We zien bijvoorbeeld dat dieren naar elkaar kijken om ook in te schatten waar dat die virtuele grens is. Dat bijvoorbeeld dat eerste dier, rund dat ik daarnet liet zien, en dat eigenlijk eerder afwachtend gaat zijn en eerder gaat afwachten hoe dat die andere dieren interageren met de grens, om dan vervolgens zijn eigen graasgedrag daarop te gaan afstemmen. Oké, dan hadden we ook Paulien van der Ginste bij de faculteit Bio-Universiteitswetenschappen, die daar een masterproef gemaakt heeft, meer eigenlijk over het gebruik van de data, de GPS-locaties en de accelerometersignalen, om op basis daarvan gedrag van die dieren te gaan afleiden. En wanneer je natuurlijk van die individuele dieren elke x minuten een GPS-locatie hebt, dan kan je die dieren gaan tracken, kan je op basis daarvan eigenlijk looppatronen gaan afleiden. En het doel van de thesis van Paulien was eigenlijk om op basis van die informatie te kunnen afleiden of dat we zien dat die dieren kunnen voorspellen, of dat die dieren aan het grazen zijn of dat ze eerder aan het rusten of het staan of het liggen zijn.
En ze is dan eigenlijk ook die verschillende gedragingen in het veld gaan annoteren. Hè. Ze is dan die later gaan koppelen, laat ze maar zeggen, aan de gegevens van de halsbanden. En ja, een van de gegevens die daar uitkomt is bijvoorbeeld de afstand die de dieren afleggen. Dat zie je hier links. En dan zie je dat de afstand die de dieren afleggen, dat veel groter is in periodes waarin dat ze grazen in vergelijking met die drie andere gedragingen. We zien, ze heeft ook staan, liggen en rusten geannoteerd bij die dieren. Maar we zien eigenlijk telkens heel weinig verschil in ja, de opgemeten signalen tussen staan, liggen of rusten. En dat is ook de reden waarom dat ze op een bepaald moment beslist heeft van ja, ik ga maar twee gedragingen van elkaar gaan proberen onderscheiden. Enerzijds begrazen en anderzijds ja, alle andere gedragingen. Dan rechts zie je de standaardafwijking op die afgelegde afstand. Ook die is hoger bij het begrazen. Hè. We zien dat ja, dieren eigenlijk grazen terwijl dat ze aan het wandelen zijn, hè, aan het lopen zijn. Ook de nauwkeurigheid van de halsbanden blijkt een interessante parameter te zijn. De nauwkeurigheid die wordt ook opgevolgd. En ja, intern, binnen in de halsbanden, zit er eigenlijk een mechanisme dat op basis van de versnelling, van de data van de versnellingssensoren gaat bepalen of dat het interessant is om die dieren bij een hogere frequentie te gaan opmeten. Stel, wanneer dat dieren aan het rusten zijn en niet actief zijn, ja, dan gaat die halsband natuurlijk proberen om batterij te sparen en niet zo frequent te meten. Om op die manier langer mee te kunnen gaan. En, maar hè, daardoor wordt de nauwkeurigheid ook iets lager, omdat die minder frequent meet en minder connectie gaat maken met de satelliet, gaat eigenlijk de nauwkeurigheid minder goed zijn. En nauwkeurigheid wordt hier uitgedrukt in decimeter. Dus een betere nauwkeurigheid wil zeggen een lager getal. Dat wil zeggen dat de nauwkeurigheid beter is. Dus we zien hier ook dat duidelijk tijdens het staan, liggen en rusten dat die nauwkeurigheid minder goed is dan tijdens het begrazen. En dat komt eigenlijk vooral door de interne sturing door die versnellingsmeter. Ook de snelheid, ja, dat hangt natuurlijk samen met de afgelegde weg in functie van de tijd. Ook daar zien we dat er wel een duidelijke verschil was tussen begrazen en die andere gedragingen. En die gegevens is Paulien dan eigenlijk gaan gebruiken om op basis daarvan eigenlijk een klassificatie te gaan doen. Hier heeft ze opnieuw voor één bepaald dier in functie van de tijd, voor één bepaalde dag, dat was nu 12 augustus, gaan kijken hoe dat de afgelegde weg en ook die nauwkeurigheid evolueert over de dag. En heeft ze daar eigenlijk ook in die verschillende kleuren aangeduid welke gedragingen dat ze op die momenten ook heeft geannoteerd. En dan zie je dat er wel een bepaalde relatie blijkt te zijn. Hier zie je bijvoorbeeld in het begin dat de afgelegde weg, dat die iets hoger is tijdens het begrazen. Dan neemt die af en dan blijkt het dier meer stil te staan. Maar op een gegeven moment staat het dier nog altijd stil, laat ons maar zeggen. Maar dan zien we toch ook nog een stijging van de afgeleide weg. Dus de relatie is natuurlijk niet één op één. En vandaar dat we iets meer geavanceerde technieken nodig hebben om die informatie daaruit te extraheren. Oké, hier voor een ander dier, maar daar zullen we iets sneller overgaan. Hier het gebruik van die informatie om dan de gedragingen te voorspellen. Dat gebeurt op basis van clustering-technieken. En dan zie je dat dat niet altijd even nauwkeurig is. Dit zijn eigenlijk de twee clusters die ze uiteindelijk heeft kunnen scheiden van elkaar. De ene cluster is dus het grazen, de andere cluster zijn alle andere gedragingen. En je ziet dat er wel een redelijke overlap is. Wanneer dat de gedragingen vrij extreem zijn, dan kunnen we die wel duidelijk van elkaar onderscheiden, maar er is ook een zekere overlap. En afhankelijk van de technieken die ze dan juist gebruikt heeft om die gedragingen van elkaar te scheiden, daar gaan we niet in detail treden, maar wanneer dat ze inderdaad begrazen probeert te onderscheiden van andere gedragingen, dan haalt ze daar een nauwkeurigheid van 70-80%, onafhankelijk een beetje van beide technieken die ze getest heeft. Wanneer ze grazen, staan en liggen wil onderscheiden, dus drie gedragingen, dan haalt ze een veel lagere nauwkeurigheid. Vooral omdat ze eigenlijk staan en liggen heel moeilijk van elkaar kan onderscheiden op basis van die gegevens. Dus staan en liggen, heel moeilijk van elkaar te onderscheiden. Grazen detecteren met wisselend succes, 70-80% nauwkeurigheid. We vermoeden dat we een betere nauwkeurigheid krijgen wanneer we ook een hogere meetfrequentie zouden gebruiken. Nu hebben we in principe een locatie van elk dier elke 15 minuten. Wanneer dat zou opgedreven worden, ja, dat gaat natuurlijk weer gepaard met een kortere batterijduur. Dan zou natuurlijk onze klassificatie nauwkeuriger worden, maar dat vraagt... dan gaat eigenlijk de batterijduur gaan afnemen. En we zien dus dat wanneer de dieren zich verder van de grens begeven en eigenlijk meer liggen, staan of rusten, dat die
halsbanden minder nauwkeurig zijn dan wanneer ze een hogere activiteit uitvoeren, bijvoorbeeld tijdens het begrazen. Heel vaak ook dichter in de buurt van de grens. Oké, dan hadden we dit jaar Michel, die Arthesis meer maakte over eigenlijk het gebruik van verschillende lokmiddelen aan de grens van onze virtuele afrastering. Ze is eigenlijk gebruik gaan maken van krachtvoeder om die dieren net naar die grens te lokken en te zien van ja, als ze gelokt worden naar die virtuele grens, gaan ze die toch nog gaan respecteren of gaan ze, net omwille van de uitdaging, het feit dat daar lekker krachtvoeder wordt verstrekt, gaan ze toch die grens gaan overschrijden. Ze is daar eigenlijk gaan kijken naar verschillende afstanden, op 9 meter buiten de grens, op 6 meter buiten de grens. En hier heeft ze ook een keer gaan kijken naar een exclusiezone van 12 op 12 meter, waarin dat ze eigenlijk dat krachtvoeder midden in die exclusiezone geplaatst heeft, om dan te gaan kijken hoe vaak dat die dieren interageren met de grens, hoe vaak dat ze die overschrijden ook en hoe vaak dat ze in staat zijn om ook effectief van dat krachtvoer te eten. Ik ga er niet in detail treden, want ik zie dat de tijd wat begint te dringen. Hè, maar het komt er eigenlijk vooral op neer dat, vooral voor die schapen en de geiten, hè, dat op 9 meter dat ze daar eigenlijk nooit niet geraken. Hè, dat ze eigenlijk altijd al terugkeren vooraleer ze aan het krachtvoer geraken, omdat het geluidssignaal loopt op. Hè, en ze willen natuurlijk voorkomen dat er net een schok is. Hè. Anderzijds, bij die 6 meter zien we wel dat de geiten wel in staat zijn om daar te geraken. De schapen niet, omdat de schapen iets afwachtender zijn, terwijl dat de geiten eigenlijk heel vlotjes in één trek doorlopen naar het krachtvoer, terwijl de schapen eerder heel afwachtend zijn en daardoor heel veel tijd verliezen en daardoor ook sneller moeten terugkeren. Dus dat is eigenlijk de samenvatting. Wat je eigenlijk, hier zie je eigenlijk vooral het aantal keer dat de dieren ook effectief kunnen eten hebben, dan zie je dat dat vooral de geiten zijn geweest, die konden eten van het krachtvoer, de schapen niet zoveel. En enkel maar wanneer het krachtvoer eigenlijk dicht genoeg stond. Hier opnieuw wordt er een verschil, of een, heeft zij eigenlijk gaan kijken wat is nu het verschil tussen de dieren. Links zie je alle geiten, rechts zie je alle schapen. En dan zie je opnieuw dat er heel veel individuele verschillen zijn tussen dieren, afhankelijk van natuurlijk hun het eigen karakter van het dier, dat er sommige dieren zijn die helemaal geen krachtvoeder gaan proberen te eten, andere dieren die heel veel gaan interageren net met die geit. Oké, zij is dan ook gaan kijken naar de nauwkeurigheid van die collars, van die halsbanden, door eigenlijk zelf, niet met dieren, maar door eigenlijk zelf in de richting van zo'n virtuele grens te stappen bij verschillende snelheden en dan te gaan kijken hoe snel dat geluidssignaal volgt. En hier op de x-as zie je eigenlijk de afstand tot die virtuele grens. En dan zie je dat als ze heel traag loopt. Heel snel loopt. Wanneer dat ze eigenlijk een halve meter per seconde loopt, dat ze eigenlijk tot heel dicht aan die virtuele grens kan komen. Terwijl ze heel traag loopt, een halve meter per minuut, dat ze al een geluidssignaal krijgt ongeveer op 3-4 meter van die virtuele grens. En dat wil ik ook maar aantonen, dat de snelheid waarmee de dieren naar die virtuele grens bewegen, dat ook een invloed heeft op waar dat die dat geluidssignaal krijgen en hoe ver dat ze kunnen komen. Ze heeft dan ook gaan testen wat dat afstand is tot die virtuele grens, wanneer dat ze vertrekt in de richting van die virtuele grens. Hier nu bij een snelheid van een halve meter per 15 seconden. En dan zie je dat als ze van verder vertrekt, van 8 meter van de virtuele grens, dat ze dan eigenlijk ook dichter bij die virtuele grens kan komen, vooraleer dat ze geluidssignaal krijgt. Terwijl als ze van 4 meter vertrekt, gaat ze eigenlijk ook veel sneller hier op 2,5 meter, 2 à 2,5 meter, al een geluidssignaal krijgen. Oké, dus dat zijn de belangrijkste conclusies. Lokmiddel zorgt voor meer interactie met de grens. We zien eigenlijk vooral bij die geiten dat ze heel vlot richting dat krachtvoer gaan, maar toch op tijd ook kunnen terugkeren, net om die schok te vermijden. De grens ligt voor die geiten ergens op 9 meter, voor de schapen eerder op 4 à 6 meter. Hoe hoger de snelheid van die dieren, hoe later het geluidssignaal. En als het startpunt dichter is bij de grens, volgt eigenlijk ook het geluidssignaal later. En een laatste masterproef van Nelo, ook dit jaar uitgevoerd. Zij ging eigenlijk meer kijken naar het dynamische aspect van die virtuele grenzen. Kunnen we die virtuele grenzen, dat is natuurlijk heel flexibel, kunnen we instellen. We kunnen die dus ook laten
opschuiven, bij wijze van spreken, en zo rotatie begrazen en dergelijke gaan nastreven. Zij is ook gaan kijken naar de activiteit van dieren hier, specifiek voor de runderen. Dus daar zie je dat die dieren vooral ochtend en in de avond allemaal aan het grazen zijn, en dus bij schemerlicht. Maar dat is natuurlijk geweten. Ze heeft ook gaan kijken naar exclusiezones. Hier zie je heel duidelijk een virtuele zone afgebakend met daarbinnen een aantal exclusiezones, een aantal grote en een aantal kleinere exclusiezones. En ze is dan ook gaan kijken naar het aantal geluidssignalen en het aantal schokken die die dieren krijgen. Enerzijds zien we dat wanneer er geen exclusiezones gebruikt worden en dat die dieren zowel minder geluidssignalen als ook minder elektrische schokken krijgen. Gewoon omdat die exclusiezones, die bevinden zich ergens midden in die virtuele zone. Ze kunnen die veel minder goed voorspellen waar dat die ergens komen. En daardoor hebben ze natuurlijk veel meer geluidssignalen, veel meer interactie met de grenzen. Ze is dan ook gaan kijken naar die rotatiebegrazing. Wat wil dat eigenlijk zeggen? Ze is hier op dag 1, laten we maar zeggen, vertrokken van een bepaalde virtuele afrastering. En dat afgerasterd gebied is dan vervolgens heeft zij gaan opschuiven. Je ziet wel dat er continu wel een verbinding was hier met de hoek van dat perceel. En dat is omdat daar eigenlijk het water verstrikt werd. En dus dat wil zeggen dat we eigenlijk continu ook een corridor moesten voorzien voor die dieren, zodat ze konden terugkeren om ook water op te nemen. En dat vertaalt zich natuurlijk ook in het aantal geluidssignalen en het aantal schokken, niet zozeer, vooral in het aantal geluidssignalen, omdat natuurlijk, naarmate dat we die virtuele zone verder opschuiven, is natuurlijk het aantal grenzen waarmee dat ze kunnen interageren, zeker de hoogte van die corridor, is veel groter. En dat resulteert natuurlijk in veel meer geluidssignalen, niet zozeer in veel meer schokken. Dan een aantal vergelijkende testen. Zij is die exclusiezones heeft zij aan het testen geweest. Zij heeft dat vergeleken met wanneer er geen exclusiezones gebruikt worden. Ze heeft dan ook die rotatiebegrazing en een aantal dynamische aspecten van het systeem bekeken. En dan zie je dan opnieuw hetzelfde wat we daarnet ook zagen. Dus als we exclusiezones gebruiken, hebben we iets meer geluidssignalen en ook iets meer geluidssignalen wanneer we rotatiebegrazing toepassen. Het aantal schokken zien we hier dat voor die exclusiezone ook iets hoger lag. En hier bij dat experiment voor rotatiebegrazing dat ook weer iets hoger lag, het aantal elektrische schokken. Maar het belangrijkste is die ratio van die twee, de ratio van het aantal schokken over het aantal geluidssignalen in dit geval, zien we wel heel duidelijk dat die afneemt. Of dat die zelfs lager is hier bij het aantal bij het gebruiken van rotatiebegrazing. Dus we hebben enerzijds veel meer geluidssignalen, ook veel meer schokken, maar de ratio is wel positief. Dus dat wil zeggen dat AF is gunstig. Dus daarmee kunnen we afleiden dat daarom het welzijn van die dieren niet bepaald slecht is. Dat ze nog altijd gunstig reageren en die geluidssignalen nog altijd goed interpreteren. Ook Nele is gaan kijken naar de nauwkeurigheid hier voor verschillende snelheden waarmee dat ze met de collar richting de grens gaat. En dan zie je dat naarmate de snelheid hoger is, dat ze ook verder die grens kan overschrijden. En dat eigenlijk ook heel sterk afhankelijk is van op welke dag dat ze dat experiment doet. Dat heeft te maken met de stand van de satellieten ook en de nauwkeurigheid van de collars. Oké, dus de conclusie is daar. Zien we dat die dieren, de runder hier, meer begrazen bij schemerlicht. Dat de exclusiezones goed werden gerespecteerd. Dat rotatiebegrazing en dynamische grenzen, dat we daar meer interacties met die grenzen zien. Maar het updaten van de collars is soms een uitdaging. Zeker als de mobiele netwerkverbinding niet optimaal is. En de GPS-nauwkeurigheid is afhankelijk van de snelheid en ook het moment waarop dat die dat we het systeem evalueren. Dus dat is ook toch wel belangrijk om daar rekening mee te houden. Dan een aantal toekomstperspectieven. We zien daar wel wat mogelijkheden rond dat dynamisch gebruik van het systeem. Het gebruik van dynamische, opschuifbare grenzen voor stripbeweiden, onbeweiden. Ook voor het ophalen van koeien eventueel, in combinatie met het automatische melksysteem, eventueel zelfs het opsplitsen van de kudde. Ook naar registratie van beweiding in het kader van pragmatische aanpak stikstof of in het kader van weidemelk kan dat ook wat objectieve informatie verschaffen als soort van controle of bevestiging wanneer die dieren ook effectief begraasd hebben. Dus daarmee wou ik een overzicht geven van het onderzoek in het kader van dat project. En vooral met focus op de technologie, op het welzijn en de gedragingen van die dieren. Ik sta open voor alle vragen, maar we kunnen straks ook nog verder spreken als dat gemakkelijker is.